Hoe wil de tjerken de dwarren iepenje, maar je de winkels dat nou ek in tante manier op snijn. Om te volvoeren wie het grutfeest bij het tuincentrum Tuin in de Westereen. Dit is voor ons echt een speciale dag. We zijn 25, 30 jaar. Maar we dan eindelijk iepen op snijn. Dus ja, daar ben we wel heel blij mee. En ja, dat is wel voor ons een hechtepunt. En wat vind je er zelfs van dat de winkels iepen binnen op snijn? Ja, dat vind ik geweldig. Ja. Is toch eerlijker voor iedereen, toch? Doet u dat vaak op zondag even een leuk uitje naar een winkel of iets anders? Nou ja, we hebben een boerderij, we werken 7 dagen in de week. Dus ja, en ik denk, ja, dat moet kunnen toch? U bent wel blij dat de winkel hier op zondag open is? Zeker. Dus juist dat de familie de band en een paar en beppencijfers erbij gaat en dat het echt een moment voor de familie is. En dus juist je stralen, je net al heeft. En dat is voor zo'n ondernemer dat natuurlijk ook logisch. Want wat ik krijg dan ook, dit is wel een bedrijf wat ik van mensen een beleving is. Wet ze een bakje koffie halen, wet ze even door de tuin runnen. Dus juist dat het voor hun een heel belangrijk moment is. Maar ook in de buurtdorpen geniet je meesken van de eerste keepsnijn in haar gemeente. Eindelijk. Ik ben blij dat het kan. Dat we niet meer naar een ander dorp hoeven te reizen en dat soort dingen. Ik vind het ideaal. Ja, geweldig. Hartstikke mooi hoor. Ja, perfect. Ja, daar hoopt je al op. Nou ja, het is ideaal toch? Ooit gaan we ergens oors heen op snijden, dus nog kan het mooi naar het dorp. Ik ben er zeker voorstander van. En ik wie ook een beetje, ja, ik denk, wie het in de Westerijn nog nooit iepen op snijn. Wat toch, dus de winkel iepen op snijn. Ik ga er meteen maar even heen. Ja. Hier geen noedels meer, dus ik moest even noedels halen. Want wat was jouw eerste reactie toen jou jedde van het is het trohinnen? Nou, ik ben blij dat de gemeente eindelijk nou zo ver is gekomen dat ze het op zondag opengooien. Want ja, ik vond het een beetje ouderwets.